Een heel goede avond. Hoe zal ons leven er over ruim een week uitzien? Zullen we bijvoorbeeld andere buitensporten mogen doen of misschien bij meer handelaars kunnen gaan winkelen? Daarover buigt de Nationale Veiligheidsraad zich al de hele namiddag. In die raad vergaderen gezondheidsexperts met alle regeringsleiders van het land. Waarschijnlijk zullen ze sommige coronamaatregelen versoepelen vanaf maandag 4 mei. Maar dat zal traag en over een lange periode gebeuren. Premier Wilmes temperde gisteren al de verwachtingen over de Veiligheidsraad. Versoepelen kan, maar het aantal besmettingen en ziekenhuisopnames mag daarna niet uit de hand lopen. La pire des choses aujourd'hui serait que d'ici quelques semaines on arrive à un reconfinement. Er zouden vanaf 4 mei wel meer bedrijven weer kunnen opstarten, maar met de nodige voorzorgen. Hoe richt ik mijn kantoor in, mijn kleedkamer in? Hoe gaan we vergaderen? Hoe ga ik omgaan met leveranciers? Wat kunnen de mensen op de baan gaan? Zeggen de Vlaamse ondernemers, hoe rapper, hoe beter, maar het moet veilig kunnen. Een bundeltje rekenen. Als midden mei ook het onderwijs weer deels start, betekent dat meer volk op het openbaar vervoer. We vragen inderdaad volk op de bus en op de trams om daar toch wel de mondmaskers te verplichten, ja. Omdat daar het afstand houden gewoon niet lukt. Als we daar social distancing gaan blijven handhaven, dan hebben we veel te weinig capaciteit. Of mondmaskers ook op andere plaatsen verplicht worden, weten we hopelijk straks. En onze politiek journalist Bart Verhulst staat aan het Egmond Paleis. Bart, de Veiligheidsraad is nog altijd aan de gang. Hoe zeker is het dat op 4 mei sommige maatregelen versoepeld zullen worden? Wanneer zou dat dan zijn? Wel, er zal sowieso wel meer mogen. Meer economische activiteit bijvoorbeeld. En dan zou het gaan over bedrijven die geen rechtstreeks contact hebben met hun klanten die weer zouden kunnen heropstarten. Maar de virologen stellen wel voorwaarden. Er moet genoeg getest worden. De contacten van mensen die besmet zijn, die moeten opgespoord kunnen worden. En sowieso het aantal mensen dat besmet is of het aantal ziekenhuisopnames moet onder controle blijven. Want als dat uit de hand loopt, ja, dan is het niet uitgesloten dat we maatregelen ook gewoon terugdraaien. Zo zei premier Wilmes gisteren in het parlement. En dus is er sprake van om na die 4e mei eerst na een aantal dagen een evaluatie in te bouwen vooraleer naar de volgende stap gegaan kan worden. Die volgende stap, is daar al meer duidelijkheid over wanneer ja, die zou kunnen? Wel, de datum die circuleert is 18 mei. Al hebben we ook al gehoord dat 11 mei een mogelijkheid is om bijvoorbeeld de kleinere winkels weer open te gaan doen. En dan 15 mei, 18 mei het onderwijs. Daar is blijkbaar een akkoord over tussen de Vlaamse gemeenschap, de Franse gemeenschap en de Duitsstalige gemeenschap. Maar er is blijkbaar hier binnen nog wel wat discussie over dat onderwijs. En dan de derde fase, daar is sprake van 8 juni om een deel van de horeca te openen. Maar zeer voorzichtig zijn, daar staat nog een heel groot vraagteken bij. Eerst kijken hoe al die vorige fases verlopen. En sowieso moet de Veiligheidsraad nog alle knopen doorhakken ook natuurlijk. Ik heb een paar minuten geleden gehoord dat ze ongeveer halverwege zijn. Dus het kan nog wel even duren. En als ze klaar zijn, dan komt er een persconferentie. En die zou ook heel lang duren, omstandig zijn met powerpoints en slides. En waarbij ook niet alleen de premier, maar ook de ministers-presidenten het woord zouden nemen. Kwestie van de chaos die de vorige keer was, dit keer te vermijden. Ja, maar normaal gezien krijgen we dus ergens in de loop van de avond meer duidelijkheid. Dankjewel, Bart Verhulst. En veel grootouders willen heel graag hun kleinkinderen terugzien. Maar experts zijn het er blijkbaar niet over eens of dit nu binnenkort al kan. Minister van Justitie Koen Geens, die ook grootvader is, kreeg van de experts te horen dat het niet kan. Mark van Ranst vertelde gisteravond dan weer een ander verhaal in Ter Zake. Misschien is dit wel de moment om kinderen bij de grootouders te laten. De meeste zijn nu uit school weg geweest, vooral een hele lange periode. Veel daarvan de meeste niet ziek geworden, want ja, ze blijven toch vooral thuis. Binnenkort, wanneer dan een aantal jaren terug naar school gaan, dan is die kleine window of opportunity is die misschien wel daar weg. Gisteravond vroeg ik aan de experten, en wanneer mag ik terug voetballen met mijn kleinkinderen in de tuin? En dat was een weinig opbeurend antwoord. Wat was het antwoord dan? Het antwoord was dat is nog lang niet voor nu. En dan een blik op de cijfers van vandaag. Er zijn 210 mensen in het ziekenhuis opgenomen met COVID-19.
Er liggen nu nog 4.355 coronapatiënten in de Belgische ziekenhuizen, van wie 970 op de afdeling intensieve zorg. In totaal hebben al 10.122 patiënten het ziekenhuis mogen verlaten. En er zijn ook weer 190 overlijdens gemeld, waarvan 91 in de ziekenhuizen en 97 in de woonzorgcentra. Daarbij moet ik wel zeggen dat het hier enkel gaat om cijfers uit de Brusselse en Waalse woonzorgcentra. Cijfers uit de Vlaamse voorzieningen waren er nog niet. En er zijn nu al 6.679 landgenoten overleden aan de gevolgen van het coronavirus. We zien de voorbije dagen vooral een dalende trend in de cijfers. Dat is goed, dat is ook wat we verwachten, dat is wat we nodig hebben. We zijn nu 2 weken na het paasweekend en er is geen sprake van een stijging in de cijfers. Dus ik denk dat wat dat betreft de impact zeer beperkt is geweest. Natuurlijk, we kunnen niet 100% zeker zijn dat indien tijdens het paasweekend mensen meer hadden thuisgebleven, niet waren samengekomen, misschien zouden de cijfers iets lager gelegen hebben nu. Dat kunnen we eigenlijk onmogelijk bepalen. De fabrikant van de ontsmettingsproducten Dettol en Lysol waarschuwt dat je die producten niet mag inslikken of bij iemand mag inspuiten. Dat lijkt misschien vanzelfsprekend, maar de waarschuwing komt er na een persconferentie van de Amerikaanse president Trump. Want die had gesuggereerd dat een behandeling met desinfecterende middelen misschien kan helpen tegen COVID-19. Het virus zou niet bestand zijn tegen die middelen als je ze gebruikt om voorwerpen of deurklinken te ontsmetten. Maar de medische wereld reageert verbijsterd op die suggestie. Right, and then I see the disinfectant where it knocks it out in a minute, 1 minute. And is there a way we can do something like that by injection inside or almost a cleaning? Injecting disinfectants into people will quite often kill them. En daarmee zijn we rond. Zodra er nieuws is over de beslissingen van de Veiligheidsraad, dan komen we bij u terug. Eén zekerheid is er wel, om 7 uur brengt Wim de Vilder u ons volgende journaal. Fijne avond.